Kleine bevertjes worden groot. Allee, een beetje groter. En als ze 8 zijn, als ze jongens zijn, dan gaan ze naar de Welpinnen. En als ze 8 zijn en ze zijn meisjes, gaan ze naar de... Zo staan de Europa Scouts geprogrammeerd. Wel nu, eerste Welpinnen uiteraard. Die hebben ook een klein spektakeltje voorbereid. Met snit en naad, zoals enige tijd geleden. Het woord en het beeld is aan hen. En het is de bedoeling dat elke rij om de beurt de handen in de lucht steekt als ze een junglenaam horen. Dus bijvoorbeeld in het liedje hoor je Aquila, de eerste rij, handen in de lucht. Daarna komt er een andere junglenaam, K, handen in de lucht. Daarna Bagheera. Inderdaad, dus in het liedje worden dus constant namen herhaald. Dus constant wil ik handen in de lucht zien. De eerste, tweede, derde, eerste, tweede, derde. Oké? De Welpinnen zullen eerst 1 keer het liedje zingen. Dan zal alles duidelijk worden. En dan kunnen jullie lustig meedoen. Bedankt.